Wat is dan volgens jou de goede interpretatie? Tenminste, de interpretatie waarna je. Nou, het is een heel breed onderwerp. Maar het is zo dat in de islam is er de Koran en zijn er de hadiths. De boeken naast de Koran. Ik volg de boeken naast de Koran niet. Maar volgens mij is de Koran compleet. Dat zo staat het ook op meerdere keren erin. It's a complete and clear book. Everything you need to know is in here. Dit geeft leiding tot allerlei soorten interpretaties. Zijn er meestal ook goede geestelijke, zeg maar, of tenminste die in de 11e, 12e eeuw op een gegeven moment gewoon de boek hebben geïnterpreteerd, toch? Ja, het zijn de herinneringen van vrienden van de profeet, die doorverteld zijn, 250 jaar lang. En daarna heeft iemand ze allemaal verzameld en gefilterd naar wat hij dacht dat echt was en dat in een boek gezet. En dat wordt nu, dat is bijna nu net zo belangrijk als de Koran. En daardoor hebben wij nu Shiïten en Soefi's en Soenies en iedereen is opgebroken. En iedereen heeft zijn eigen interpretatie van de islam. En ik geef de schuld aan dat soort boeken. Vooral omdat er zoveel in de Koran staat dat aanduidt dat wij dat soort boeken niet mogen volgen. Maar hoe komt het dan, zeg maar, dat op een gegeven moment die boeken nu zo belangrijk zijn geworden? Geen idee. Vind je toch dat een mens, een bepaalde mensen toch nog meer macht willen hebben? Het is absoluut een machtsding. Ja. Absoluut. Maar ja, het is gewoon een stukje opvoeding en het is een interpretatie. Mensen hebben geen tijd tegenwoordig om boeken te lezen. Wij zijn te druk bezig met overleven. Dus wij kunnen niet na een hele dag gewerkt hebben thuiskomen nog eens een onderwerp zo diep als de Koran, de Bijbel of een Noam Chomsky boek gaan bestuderen en ons gaan verdiepen in de wereldpolitiek om een goed standpunt te nemen. Dus dat kan niet. Wij zijn slaaf van het systeem. Dus wij moeten doorblijven. Want jij en ik moeten alle twee de rekening betalen. Aan het einde van de maand willen wij onderdak hebben. Dus je wordt dom gehouden. Zonder daar bewust van te zijn. En dus... Het is ook denk ik een gevoel. Sorry dat ik je onderbreek. Het is ook een gevoel dat het misschien te goed gaat. Mensen vinden het allemaal wel prima. En ik denk soms heb ik ook het gevoel van als het op een gegeven moment minder goed gaat, dan heb je meer, sta je misschien, dan heb je veel meer behoefte om ook gewoon om kennis te zoeken. Nemen. Ja, om kennis te nemen. Ja, iedereen is gewoon happy met het is wel prima, ik heb mijn mobiel. Mobiel, mensen daarvoor sterven, maar ja, dat is ver van huis. Ja. Weet je wel, dat soort dingen. Maar, dus zoals je al precies zei, until it hits home, dan gaan mensen pas van. En daarom, ja, dat is dus bijvoorbeeld zo'n song. Ja, wat je zegt bijvoorbeeld Deaf, Dumb, Blind, dus neem je stelling tegen de Nation of Islam. Ja, hoe was dat, zeg maar? Want ik heb begrepen dat een aantal mensen van de Wu-Tang Clan, zeg maar, zelf ook dat aanhangen. Heel sterk. Durfde je dat? Of durven klinkt raar, maar ik bedoel, was dat voor jou nog een reden om er überhaupt rekening mee te houden met zo'n tekst? Of is het gewoon... Het was wel helder, laat ik het zo zeggen. Ja, het was wel even nadenken van... Hoe ga ik dit verwoorden? Want ik wil niemand bekritiseren op zijn feit. Ik bedoel, als je christenen bent of zo, dan moet jij weten. Doof voor jou, weet je. Ik ga jou niet zeggen van dat is fout of goed. Dat is één ding wat ik met mijn album helemaal niet wilde doen. Is zeggen wat goed of fout is. Ja. Ik heb een mening. Gebaseerd op een research die ik heb gedaan. En ik wil mensen aanmoedigen hun eigen mening te vormen. Gebaseerd op de research die zij doen. Ik wil alleen maar pointers gooien. Hetzelfde als met de Nation of Islam. I ain't gonna knock your belief, maar als voor mij is het heel logisch als ik een boek lees en er staat t-shirt is geel, snap ik niet hoe iemand het kan lezen als een trui is blauw. Snap je wat ik bedoel? Nee. Het is voor mij duidelijk. We lezen hetzelfde boek en die interpretatie van the black man is God, the white man is the devil, weet je wel, komt neer op een soort van Malcolm X verhaal. Ja. Die daarbij zit, dan naar Mekka gaat. Dan ziet dat blank, zwart, Chinees, iedereen gelijk is. En dat hele black man is God, white man is the devil, daar helemaal niet bestaat. It's equality. Terugkomt en zegt van, weet je wat, alles wat we hebben gepromoot al die jaren is bullshit. En dan eruit wordt gekikt. En dan wordt neergeschoten. En eventually wordt neergeschoten. Ja. Snap je? Dat is een soort verhaal van de Wu-Tang en ik. Alleen ik ben hem niet uitgekikt en ben neergeschoten, snap je? Maar het is een belangrijke aspect.